De vinvis in Terneuzen werd ontleed vandaag op de kade. We willen zoveel mogelijk zien en ook voelen, beoordelen en dan kleine stukjes meenemen. En verder vandaag. Toeristen willen groene vakantiehuisjes. En waterskiënde broer en zus op EK. Goedenavond. Ook de recreatiebranche moet eraan geloven, verduurzamen. De vraag naar vakantiehuisjes die het milieu zo min mogelijk belasten, groeit en groeit. Bij camping De Paardenkreek in Kortgene zijn ze er al ver mee, ondersteund door Impuls Zeeland. Ze hebben daar dijksuites. Niet op een dijk, maar in een dijk. In de recreatie heb je dat mensen gemiddeld wat sneller op iets zijn uitgekeken dan op een gemiddelde woning waar je echt in woont. En soms zie je ook wel parken die hebben dan heel mooie domes waar je van alles in kan doen, zwemparadijzen enzovoort. En de huisjes die zijn dan langzaamaan wat gedateerd. Zonder om dat tegen de vlakte te gooien, duur ook, niet duurzaam. Dus wat wij hebben gedacht van, nou als je nou in de recreatie circulair gaat bouwen, dan kun je als je op een gegeven moment na een jaar of 15, 20, maakt niet uit wanneer, dan kan je of het een andere functie geven, al die materialen hergebruiken op een ander traject. Of je kan ze misschien die units verplaatsen en ook een andere functie geven. En dan zet je zelf weer wat nieuws neer. Dan ben je flexibeler zonder dat je heel veel afval creëert. Ondernemers in de vrije tijdsector krijgen door dit project een goed beeld wat de mogelijkheden zijn op het gebied van verduurzaming. Voor veel ondernemers in de vrije tijdsector is circulair denken en ook circulair bouwen is nog vrij nieuw. En daarom zijn deze circulaire dijksuites van De Paardenkreek zo'n mooi voorbeeld. Enerzijds is het inspiratie voor de ondernemers en anderzijds is er ook gewoon veel kennis en ervaring opgedaan tijdens het project. En daar kunnen we andere ondernemers ook weer mee helpen. Volgens Brinkman was het een flinke puzzel om de suites op deze manier te realiseren, maar het is gelukt. De dijk was natuurlijk al een restproduct. De units die er zijn gemaakt, die zijn prefab gemaakt, die zijn hier naartoe gebracht. Die zijn neergezet op betonnen platen die je kunt hergebruiken. Daartussenin is een vloer gelegd, zijn schuifpuien gezet, is een plafond gelegd. Nou, en alles is ook weer terug te draaien. Dus je kan de film letterlijk terugspelen en dan kan je alles dus weer uit elkaar halen. Nou, en verder hebben we dan, dat zie je niet, maar bovenop ligt het helemaal vol met zonnepanelen. Dus het is ook energie-neutraal, want er is alleen maar stroomgebruik, geen gas. Dus de energietransitie hebben we ook al een beetje toegepast. En dan hopen wij, en daar rekenen we ook op, dat we zelfs nog wat stroom over hebben wat we elders op het park kunnen gebruiken, bijvoorbeeld voor het zwembad. Met de ondersteuning van Impuls Zeeland hoopt Roskam dat andere ondernemers ook het roer om willen gooien. Verduurzaming is eigenlijk niet meer weg te denken uit de maatschappij van nu. En kijk ook naar de wet en regelgeving. En dan niet alleen nu, maar ook naar de toekomst. En wij willen als ontwikkelingsmaatschappij zien we graag een toekomstbestendige recreatieve sector. En ja, daar hoort verduurzaming bij en circulariteit. Bedrijven moeten er klaar voor zijn. Bedrijven moeten er klaar voor zijn. De dijksuites zijn klaar om verhuurd te worden en de eerste reacties zijn positief. Via hadden we gehoord dat het heel erg vernieuwend was. De materiaalkeuze vooral. Tegenwoordig iedereen heeft het erover de duurzaamheid. En dat wilden we wel eens meemaken. En het is heel leuk. Een 16-jarige jongen is neergestoken gisteravond in Goes, vlakbij het Omnium. Een 15-jarige jongen is daarvoor opgepakt. Volgens de politie zijn de twee bekenden van elkaar. De verdachte is opgepakt na verklaringen van het slachtoffer. Het incident gebeurde gisteravond rond 9:30. De 16-jarige is naar het ziekenhuis gebracht, maar er is niet bekendgemaakt hoe het met hem gaat. De politie heeft sporenonderzoek gedaan en er zijn getuigenverklaringen opgenomen. Mocht u aan het eten zijn, leg dat dan even weg. Vandaag werd de 15 meter lange vinvis ontleed, die gisteren werd ontdekt bij de sluizen in Terneuzen. Het dier was meegekomen op de boeg van een zeeschip dat onderweg was naar de haven. Wetenschappers van Naturalis en de Universiteit Utrecht onderzoeken het dier.
Wat we proberen is alle organen te bekijken. Dus die zijn de mensen er nu aan het uithalen. Dus de borstorganen, de buikorganen, die zullen langzaam verspreiden hier over de grond. En daarna gaan we eigenlijk het vlees verwerken. Dus dat gaat in de rendakbakken en dat wordt uiteindelijk verbrand. En de schedel gaat nog naar het museum. We willen zoveel mogelijk zien en ook voelen, beoordelen en dan kleine stukjes meenemen om later in het lab nog onder de microscoop te kunnen bekijken. De eerste resultaten zijn al bekend. De onderzoekers denken dat de vinvis nog leefde toen hij door het schip werd aangevaren. Een elektrische bakfiets vol met boeken, knuffels en spelletjes. Dat is de boekfiets van Bibliotheek Oosterschelde. De fiets rijdt deze zomer langs verschillende campings op Schouwen-Duiveland. Eigenlijk is het al een feestje als de boekfiets aankomt fietsen. Kinderen gaan er gelijk op af en we gaan interactief voorlezen. De bibliotheek vindt het belangrijk dat kinderen ook in de zomer blijven lezen. Zeker kinderen in de groepen 3 en 4 kunnen in een vakantie-leesdip komen als het ware. Daarom moeten echt kinderen altijd blijven lezen. Dansen, zingen en uitbeelden hoort er ook bij. Dat is voor iedereen leuk, maar extra handig voor alle Duitsstalige kinderen. Na een 5e plek in de landenfinale op de Olympische Spelen kwam Hans-Peter Minderhout vandaag in actie in de individuele wedstrijd. De dressuurruiter uit Westkapelle eindigde op de 12e plek en was daar tevreden mee. Na afloop van zijn proef had hij vooral mooie woorden over voor zijn paard Dreamboy. Hij is al een hele maand onderweg. En dan gaat het hele frisse er natuurlijk wel een beetje vanaf. En ik moet zeggen dat ik er ook echt naar uitkijk dat hij weer lekker thuis is. En dat hij gewoon een lekker zijn verdiende rust krijgt. En dat hij lekker weer in zijn wei kan. En dat hij gewoon even niks hoeft. Dat heeft hij ook echt verdiend. En daarmee zijn alle 3 de Zeeuwen die meededen aan de Olympische Spelen in actie gekomen. Geen medailles. Maar vooral de mountainbikers hebben het toch goed gedaan. Milan Vader met een 10e plek en Arnold Terpstra zelfs 5e. Ja, meer sport. Noël en Kian Hamelink uit Zaamslag doen een sport die niet heel veel mensen in Nederland doen. En ze zijn er nog goed in ook. Broer en zus zitten bij het Nederlands team waterskiën. Trainen doen ze op de Braakmankreek bij Hoek. We zijn hier vroeger met papa gekomen, door papa, want zijn vrienden zaten hier. En vanaf jongs af aan ga je dan een beetje skiën en dan uiteindelijk wordt dat steeds meer. En ja, nu zijn we uiteindelijk hier gekomen, het punt dat we naar het EK mogen weer. Waterskiën is geen sport voor watjes. Het gaat hard. Heel hard. Noël is 15 en haar broertje Kian 3 jaar jonger. En ze kennen absoluut geen angst. Nee, je moet daar niet te veel mee over nadenken, want dan gaat het fout. Als je gewoon gaat, dan komt het meestal wel goed. En op het duur begin je te wennen aan die snelheid. En dan denk je van, ja, nu vind ik het niet meer heel hard. En als je dan bijvoorbeeld de lijn korter maakt, want dat gebeurt ook. Dan ga je ineens weer zo hard dat je weer echt gewoon 5 keer eraan moet skiën voordat je eraan gewend bent. Er zijn verschillende disciplines in het waterskiën. Noël en Kian doen de slalom op 1 ski. In die categorie komen ze ook uit op het EK in Spanje. Ik hoop top 20 te skiën, maar ik ga mijn best doen. En we hebben nu goed getraind, dus ik denk dat het allemaal goed gaat komen daar. Ik wist pas heel laat dat ik naar het EK was. Pas een maand van tevoren, of 2 maanden van tevoren. Dus ik begon later met trainen dan dat mijn zus deed. Maar ik zou nu heel erg blij zijn als ik top 30 of zo ski. Dat zou me wel leuk lijken. En dan kan ik volgend jaar er echt wel beter voor gaan, denk ik. De passie voor het waterskiën is er met de paplepel ingegoten. En nu kunnen Noël en Kian ook niet meer zonder. Ja, het is wel leuk dat je het gewoon met z'n allen kan doen, dat je het niet alleen moet doen. En ook iedere keer weer het enthousiasme van ons alle 3. En dat je niet zelf iedere keer moet zeggen van ja, kom, we gaan. Maar dat het ook heel vaak gewoon vanuit hun komt. En dat is ook wel leuk. Iedere keer weer zo'n soort van kick van dat je het weer doet. En als het dan goed gaat, echt super blij van dat het weer lukt. Dan doet jouw vader aan waterskiën, jouw zus doet aan waterskiën. Ja, klopt. Jij doet aan waterskiën. Ja, wie is nou het beste? Ik natuurlijk. Dat is gewoon, daar kunnen we niet over uit, hè. Ik natuurlijk, ja. Kan niet anders natuurlijk, hè. Het Europees kampioenschap is volgende week in Spanje. Wie er dan het beste is, dat moet blijken. Soms een paar mooie opklaringen vandaag, maar wat vooral opviel waren de flinke buien die af en toe vielen. Door de stevige zuidwestenwind werd het zelfs wat guur voor een zomerdag.
Ook vanavond en vannacht blijft het flink waaien. Morgen in de loop van de dag wordt dat wat minder. Verder morgen meer zon dan vandaag, maar ook nog steeds kans op een bui. En tot zover Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.